Er is flink wat sneeuwvallen in de regio. Met de ene sneeuwpopmarkt Afslietse Zeel is meneer De Vries druk dwaande zijn tuinsneeuw vrij te maaien. Ja, dan moet het pad even schoon. En anders komt de thuiszorg weer, die moet de kousen weer aan. En ik kan nu naar je heup krijgen en zo dergelijke dingen. En naar de buurt dan moet ik ook even naast, maar die vrouw is ook alleen. De sneeuwval zorgt voor verdeelde reacties. Sommigen genieten volop van het winterwaar, wilst oren het leven zo gauw mogelijk verdwijnen zullen. Maar nou maand door in mei, hè. Dus ik goed er hebben buurt verder. Het is net zo vaak, dus het is gewoon leuk dat we dan sleeën kunnen en al die andere dingen. Het moet nog eens even ophouden. Ik ben de hele week al aan de gang. Dus om jou mag het wel vaker sneeuwen. Ja, de hele jaar door. En alleen voor het verkeer boet is net zo leuk. He, als je het werk maakt en... In Veerwouden binnen een soort ben enthousiast door de sneeuw. Maar wat vinden ze nou eens het leukste om te doen? Dingen maken en bouwen. Ja, ik dingen maken en bouwen, sneeuwpopmaatje. Nou, probeer je me heel groot te wijzen, maar dat is best wel moeilijk. Ga je met net koud? Jawel, maar dat maakt het niks. Nee, ik had net koud. Bij de bregen van Semar richting Burgum is het druk met glieds in de baan. De Hegeberg loopt de hele dag terug bij ziekers en om willen is hier in gebrek. Machtig. En doe? Ja, machtig. Ja, het gaat heel stijl, maar val je hem dan ik nooit? Jawel, maar. Wolles. Dat het dan net zie je? Sneeuw, zacht. Wat is het dan? Ja, je van al. Is dat net eng? Nee, valt bij mij. Oké, nou, succes!